Dag mensen, vandaag gaan we kijken naar een nieuw programma. Het heet Daten met je ex. Nee, zo heet het niet. Het heet Eating with my ex, going Dutch. Ik denk dat het gewoon is zoals er staat, twee exen gaan eten, going Dutch. Dus stampot of zo, of iets anders goors. Oh ja, en die exen, dat zijn reality sterren. Ja, ik weet het ook niet, hè? Ik heb het ook nog niet gezien. Kom, we gaan kijken. Ik heb er totaal geen zin in, maar ik heb heel veel vragen voor hem, want ik weet dat hij over veel zaken niet eerlijk is geweest. Ik ben Dennis, iedereen kent me van Ex on the Beach, waar ik mijn ex-vriendin Olivia heb leren kennen. Iedereen kent mij van... Oh, ik ben Dennis en iedereen kent mij van Ex on the Beach. Mijn moeder zelfs. Die heeft Alzheimer. Niet iedereen kent je trouwens, ik wel. Ik heb zijn seizoen Ex on the Beach niet eens gezien en ik ken hem. Hij bleek echt zo fout te zijn als ze bestaan. En what the fuck betekent partyboy? What the fuck is een partyboy? The coolest guy at the party. Because he's got all the cocaine. Dat is triest. Dennis! Nice dat je het bent, man. Je bent altijd de coolste op het feest. Oh, nice, thanks. Ik heb inderdaad een nieuw shirt gekocht, dus... Thanks. Oh nee, je hebt je cocaïne bij. Sorry. Ja, je hebt altijd cocaïne bij. Nice. Mogen wij wat? Mijn ex-vriendin Olivia heb leren kennen, waar ik vandaag mee ga eten. Het is hoog nodig dat we eens gaan praten, want op dit moment hebben we een knallende ruzie. Waarom zei hij dat alsof hij aan het voorlezen was? Ik heb nog nooit in mijn leven zoiets onoprechts gehoord. Het is vandaag hoog tijd om te gaan dineren met mijn ex. We hebben knallende ruzie. Het is hoog nodig dat we eens gaan praten, want op dit moment hebben we een knallende ruzie. What the fuck? Zit een robot? Ik ben Dennis. En door ruzie ben ik nu verdrietig. Help, help, help. Ik heb Dennis ontmoet in Thailand tijdens het programma Ex on the Beach. Wat er van hem begin al een... Auw. Oh, ze hebben elkaar ontmoet bij Ex on the Beach. Hoe heeft dit niet gewerkt? Dat is toch de formule voor een succesvolle relatie is. Eerst elkaar ontmoeten bij Ex on the Beach. En dan meedoen aan Eating with my ex. Heeft hij een feestje gehad met echt misschien 30 meisjes. En ik wist het zelfs niet. Ik moest er zelf achterkomen via Instagram. En vanaf toen begonnen alle problemen. Omdat ik hem gewoon in niks meer vertrouwde. Ik ga deze video wel gewoon een beetje, denk ik, Dennis roosten. Want ja, gewoon zin in, toch? En ik heb één fragment van hem gezien en dat was dit fragment. En ze weten thuis wat ze me allemaal vergeven heeft daar. Ze weten de helft nog niet, denk ik. Vertel, wat weten de mensen niet? Wat heb jij hem al... Ja, hij wilde er gewoon graag stoer op. Ah, ik kan me herinneren dat ik hem zo erg haatte na dat filmpje. Dit zijn van die gasten die hun hele leven zijn gepest. En op een gegeven moment gaan ze dan sporten en dan zijn ze... Ja... Iets minder lelijk. En dan gaan ze hun hele karakter daar bouwen. Fucking haat het, jongen. Het was echt super awkward toen hij binnenkwam. Heb je er zin in? Nee. Ja, ik ook niet. Dus ook maar afvraag. Wanneer ga je nou aan iedereen laten zien hoe je echt bent? Hoe ben ik dan? Jij liegt over alles. Klopt. En je bent heel sneaky en je vertelt het nooit. Je vertelt het nooit. Op het einde heb ik echt bijna alles verloren. Oh. Zo, waarom zo snel? Jullie hebben nog niet eens het brood op. Ze geeft het wel gelijk toe. Ze zei, ja, klopt. Je liegt over alles. Ja, klopt. Oké, maar... nou, is dat al gestopt dan? Nope, nee, niet gestopt. Ben je dan nu aan het liegen? Ik snap het niet meer. Ik hoor dat ik met iemand iets gedaan heb, want dat heb ik niet. Dus ja, dat wil je heel graag horen. Maar ik heb niks met iemand gedaan. Dus ja. Voor een gerechtje voor jullie. Dank je. Wat is het? Verrassing. Het is smakelijk. Ja, dankjewel. Oh ja, ze eten natuurlijk ook. Het is eating with my ex, dus ze krijgen ook eten. Dat is het enige moment dat je geen ruzie hebt als je uit eten bent met je partner. En je bent aan het uitmaken. Hoe kon je nou mijn vader versieren waar ik bij ben en dat op een begrafenis? Nou, dankjewel. Ja. Wat, tonijn? Oh, lekker. Dank je. Nee, ik ben nog oké. Nee, moet jij nog? Nee. Nee, allebei helemaal goed. Dankjewel. Ik haat... Ik ben Leslie en jullie kunnen mij kennen van MTV Ex on the Beach. Vandaag ga ik eten met mijn jeugdliefde die ik 7 jaar geleden heb leren kennen. Hi, MTV? Ja, met Discovery. Ja, ik vroeg me af, hè, hebben jullie nog wat telefoonnummers van Ex on the Beach deelnemers? Ja. Ja, doe maar gewoon allemaal. ik heb net even gezien hoe ze voorstellen. En wat het is. Dit is Leslie van Ex on the Beach. En haar ex. En hij werd vader. En zij ging alles neuken wat los en vast zat. En dat is natuurlijk een hel, toch? Om je ex dan zo te zien. Helemaal met kinderen en zo.
Sorry, het is gewoon zielig toch? Het is natuurlijk een heel raar beeld wat ik van jou zien krijg. Ja, snap ik wel. En vooral die kwartet, kom op. Ja. Het is niet niks, ik ben de echte ex. Alle vrienden, alle familieleden, iedereen rekent mij er ook op af. Of ja, kijk wat jouw ex weer doet. Shit joh, dat is echt jouw probleem. En die van je ouders en vrienden, weet ik veel. What the fuck? Dat is toch niet haar probleem? Zij neukt gewoon. En jullie maken je druk daarom. Dat is net zoals dat ik nu zeg, nou, God die, die bestaat niet. Dan gaan alle mensen zich daar druk om maken en dat is hun probleem. Ja, ik zeg alleen de waarheid. Oh. Jezus, staan ze nu al voor de deur? Ben je vreemd gegaan tijdens onze relatie? Ja, man. Dacht ik al. Wat? Wat? Moest zij zich net niet van jou gedragen voor jouw familie en vrienden? En nu zeg ik gewoon heel vrolijk van, ja, vreemd gegaan, zeker. Vaak ook, hè? Niet één keer? Living the life. Maar wil jij even stoppen met seks? Ja, thanks. Mijn tantes kunnen er echt niet meer tegen. Ja, op de kermis toen naast het foute dorp. Wat heb je toen gedaan? Heb je seks gehad? Ja, seks gehad met een meisje. Op de kermis? En ben je ook hand in hand gaan lopen? Fuck! Zeg alsjeblieft dat je haar zelf de suikerspin hebt laten betalen. Fucking hell, ben je 12 of zo? En daarna, want daarna heb je nog wel contact met haar gehad. Heb nee, helemaal geen contact meer gehad. Het was eigenlijk meer een one night. Oh, dus het was een ander meisje dan dat meisje wat ik dacht. Ja. Ja, ik vind het wel erg dat hij dat toen heeft gedaan. Vooral omdat hij was altijd de jaloersje van onze relatie die mij niet vertrouwde. En je krijgt een appje van een jongen en hoezo liked hij je foto en... What the fuck? Dat? Daar kan ze in beide gevallen niks aan doen. Zij ontvangt een like. Hoezo ontvang je likes? Waarom lijkt iemand jou? Waarom ben je zo knap? Kan het maar knap zijn? Ik heb nog wel een boerka hier echt niet verwacht voor. En onthoud, hij is degene die vreemd ging, hè? En hij is trots, jongen. Dat heb je goed verborgen weten te houden. Ja, ik weet het. Na 6 jaar wist je het nog niet. Nee, klopt. Ja, dat heeft hij wel slim aangepakt, want ik heb dat echt totaal niet doorgehad. Heb je ooit op het punt gestaan om me dat te vertellen? Nee. Ja, ik vind haar zielig. Ik weet dat het 6 jaar geleden is, maar ik vind haar gewoon zielig. En dan is hij nu aan het janken dat zij nu de leven aan het leven is. Terwijl hij was zijn leven aan het leven tijdens haar. Fuck hem! Ik was nog jong. Dus eigenlijk ben je ook gewoon een losgeslagen persoon geweest. Ja, tuurlijk. Ben ik niet de enige. Het is niet met z'n tweeën geweest, nee. Oh, het was een trio? Ja, een kwartetje. Oh, een kwartetje? Oh, een kwartetje. Fuck hem. Fuck you, dude. Wat een hypocriet. Vooral die kwartet, kom op. En waarom vertelt hij dit ook? Zijn familie kan dit toch niet aan? Wat? Nou, vertel het dan ook niet. Nu ligt je oma helemaal hartstikke dood te gaan. Voor een hartaanval. En je tantes, die gaan allemaal slecht. Die moeten dit helemaal bespreken op de bingo. Want ja, dat meisje waar je mee hebt geappt met ja, ik mis jou en bla bla bla. Ja. Ik denk dat daar wel meer gevoelens bij zaten, dat je wel echt een band met haar had. Dus dat had ik nog wel een soort van begrepen, maar ik had niet van jou verwacht dat je gewoon random op een dronken avond iets met iemand zou doen die je eigenlijk niet kende. Oké. Ja, nou ja, zo ben ik eigenlijk best wel altijd geweest. Ja. Wat gebeurt hier nu? Want dit is niet eens meer, ik vind het niet eens meer een grappig programma. Dit is gewoon een soort weird. Kijk wat hij net zei. Waarom ben je zo veranderd na onze break-up? Ja, ik denk dat ik diep van binnen altijd al wel zo geweest ben. Maar eigenlijk doordat ik verliefd op jou was, deed ik eigenlijk heel veel dingen voor jou. Daar geloof ik natuurlijk niks van, weet je. Je kan me niet vertellen dat je al toen zo was. Oké, dit was heel raar. Het lijkt wel alsof hij is vergeten dat er wordt gefilmd. Ik snap dat je het echt wel kan manipuleren en zo. En dat je kan liegen tegen iemand. Maar er wordt gewoon gefilmd. Je weet dat het wordt uitgezonden. Nou, ik hoop dat je ervan genoten hebt, schat. Ja, dat sowieso. Ja, meten met 2 maten, maar dat doen alle mannen. Ja, oké, ben ik nu eventjes mee eens. En over 2 maten gesproken, weet je wie niet 2 maten zijn? Zij 2. Elke keer als jij wat hoorde van iemand, maakt niet uit van wie, je geloofde het altijd, je blokkeerde me. Dat gebeurde wekelijks. Ja, ik vertrouw jou gewoon niet. Ik heb jou nooit vertrouwd. Of ja. Waar haal jij het lef vandaan om als jij iets vindt, dat te gaan delen op jouw story over mij? Weet je, ik mag hun allebei niet. Die andere 2 zijn tenminste nog eerlijk. Doe maar stoer. Boeit niks, boeitje. Prima. Wat was dat? Wat, kan dit nog raarder worden? Ja, want er werd net volgens mij gewoon gepufft op beeld. Dat is gewoon een scheet. Wie? Jongens, even stop. Wie liet die dampel? Zo'n stagiair helemaal stressen nu.
Fuck, denk je dat ze het hebben gehoord? Nee, ze hebben het niet gehoord. Ja, ze hebben het wel gehoord. Fuck. Ja, oké, ik vind het geen leuk gesprek. We gaan weer naar die andere twee. Die andere twee, die hebben tenminste een eerlijk gesprek. Laten we daar naar kijken. Heeft jouw drankgebruik invloed gehad op onze relatie? Op een gegeven moment woog ik tegen de 96 kilo. Dat was voor mij ook wel mijn punt van, hé. Ja, maar dat heeft toch niks veranderen. Te maken met onze relatie? Nee. Toen viel het ook wel reuze mee. Alleen de weekenden. Ik werkte gewoon door de week. Ja. Het is niet dat ik elke dag aan de Bacardi zat of zo. Zeg hij nou, de barman, hij drinkt niet elke dag Bacardi. Sorry, moest even tussendoor. Ik weet niet, we hadden wel heel vaak ruzie daardoor. Aan drang? Als jij dronken was, ging je ruzie met mij zoeken. Ja. We hadden 's ochtends nooit ruzie, altijd alleen 's avonds als jij had gedronken. Ja, klopt. Topstrategie. Op camera ook vooral. Eerst ontkennen, 5 seconden later toch toegeven. Waarom zou je nog ontkennen? Om drank. Oh, wacht, misschien denkt hij dat zij bedoelt om drank, echt. Ruzie om drank? Wat bedoel je nou? We hadden nooit ruzie om drank. Jij had jouw fles Bacardi, ik had mijn fles Bacardi. We hebben nog nooit... Oh, ja, ik werd agressief van alcohol. En ja, dat is wel een dingetje. Ik dronk wel heel veel in die tijd. Zodra je drinkt, word je toch ook wel wat agressiever en alles. En... Ja, je ging met spullen gooien en zo. Zie je? Hij werd agressief van alcohol en hij dronk nu opeens wel veel. Hier, weer die strategie. Eerst ontkennen, daarna toegeven. Terwijl hij net zei dat hij alleen in het weekend dronk. Nou, uiteindelijk werden ze allebei bloedgeil. Ja, een aardig lijstje om op te noemen met Ex on the Beach natuurlijk. Ik had een aardig lijstje, ja. Maar ja, niet qua relaties. Qua relaties eigenlijk dan 2. Maar ja, wel goed maak seks. Dat was wel top. Ja, die was zeker goed, ja. Ja, goed maak seks moet ik ook echt iedereen aanraden. Ik ben echt bloedserieus. Dat is fantastisch. Dat is de beste seks. Ja, ik denk dat ik nog nooit met iemand zo vaak goed maak seks heb gehad in mijn leven. Het was nou niet 1 of 2 keer per dag. Nee, het waren wel meerdere keren, ja. En toen werd het kut. Voor hem. Als jij nooit had gedronken, hadden we ook nooit zoveel ruzie gehad. Nee, hadden we misschien nog samen geweest. Nou ja, dat denk ik niet, maar... dit is weer mijn cringe-spier. Mijn cringe-spier. Dit is nou echt de definitie van lachen als een boer met kiespijn. Nee, niet samen. Zoals een trouwring wegstoppen. Nee joh, samen, echt... hele band. Nee joh, we gaan nooit samen. Wat is echt... hele limo voor de deur. Worden we ooit friends with benefits? Ja, wie zal het zeggen? Ik weet het niet. Ik denk het niet. Ik denk het ook niet meer. Nee. Nee, wel te kut. Ja, ik kan het niet meer aan. Nou, gelukkig werd het niet erger dan dat, dus dat scheelt. Ze houden het lekker bij dit etentje, toch? Ja, het was gezellig, toch? Bij een mooie vriendschap, desnoods, toch? Ja, kijk, op zich, ik zeg eerlijk, ik vind het wel gewoon gezellig met je. Ik denk dat het dan ook al is. Ik bedoel, ja, om echt een diepe vriendschap hieruit, dat vind ik een beetje overdreven. Daar heb ik ook allemaal geen tijd voor. Stop, je maakt hem kapot, joh. Was gezellig, hè? Zeker. Oh, ik ben nu heel veel langer dan jou. Ja. Je lijkt nu echt een beetje op mijn beetje klein bordje. Oh, joh. Zo, deze laatste 2 minuten hebben we hem helemaal gekild. Hij begon met heel stoer doen dat hij was vreemd gegaan en hij druipt af. Goed, ik vind het ook wel leuk geweest. Ik vind het helemaal niet leuk geweest. Ik ben er klaar mee. Moet ik nog kijken naar aflevering 2? Laat even weten of ik moet kijken naar aflevering 2. Doe een duimpje omhoog als je een beetje hebt gelachen. Ja, ik ben even... Ik ben shy met hem.